Ik wil toch eerst, want dat zijn we daar straks vergeten, mea culpa. Straks was het ook de bedoeling dat de mensen die gewonnen hadden, dus het GVT en de Magic Mystery Tour, ook iets zou zeggen. Maar in al mijn enthousiasme ben ik dat vergeten. En ik zou graag willen, voordat je balken invult, dat er ook deze mensen nog even hun ding kunnen zeggen. Een korte, ja, ik hoop dat ze iets kunnen zeggen natuurlijk, maar ik stel voor dat ze even naar voren komen. Ik denk iemand van het GVT en iemand van de Magic Mystery Tour. En als ze nou ook even kort hun vreugde uitroepen. Ja. En daar is de Gaston. En daar is de Dirk. Sorry dat ik het niet direct gedaan heb, maar... Ik ben niet waar. Dat moet ik eigenlijk zeggen. Nou ja, die cultuurprijs winnen zo zonder zo werk. Hetgeen dat er achteraf komt, geen naam het kan doen, is wel erg eigenlijk. Nee, maar dan het beste ervan maken. In ieder geval, heel erg bedankt en ik denk in naam van de vereniging dat we heel blij zijn met deze cultuurprijs. Het is toch een appreciatie van hetgeen dat we het laatste jaar met Labal, maar voornamelijk de laatste 25 jaar hier in Geel gebracht en teweeg gebracht hebben. En hoe hebben we dat gedaan? We hebben dat voornamelijk gedaan op 4 verschillende pijlers. En dat is eerst en vooral onze cultuurpartners. Dat is de stad Geel. Dat is ons publiek en dat is onze eigen vereniging zelf en de vrijwilligers van die vereniging. Onze cultuurpartners die er in het begin al bij waren, dat is dus nu 26 jaar geleden. En om je een idee te geven, één van die mensen, die heeft ons materieel heel erg gesteund en dat is toch misschien een klein anekdote of hoe we zeggen. Wij spelen nog altijd in hetzelfde decor dat we in een tijd gekregen hebben, 26 jaar geleden, van Lullige Bruges. Dus om wat te zeggen, wat die mensen allemaal voor ons gedaan hebben, niet alleen financieel, maar dus ook materieel. En zeker en vast, heel grote chapeau voor onze cultuurpartners. Op het gebied van hun aanwezigheid en het vertrouwen dat ze altijd in ons gehad hebben. En heel dikwijls als we overronden waren om het geld te gaan ophalen, dan zeiden ze, je bent goed bezig. Je bent goed bezig. En ondertussen kwamen ze naar het paneel kijken en brachten ze nog een aantal andere mensen mee. Over de stad Geel, ja, daar moet ik iets over zeggen. Hè. Burger? Ah, hier. Nee, waar is de Burger? Waar is die? Ah, is juist een pluk. Ja, oké, stad Geel natuurlijk. Ik denk, als er podiumbakken nodig zijn, dan zijn ze er. Als er greppels moeten gegraven worden, dan zijn ze gegraven. Als er belangrijke momenten zijn in de geschiedenis van de vereniging, dan zijn ze er voor 10 en voor 25. En voor opening van zaal en voor eerste schuppensteek en wat weet ik allemaal. Maar wat nog belangrijker is, denk ik, dat is dat de ondersteuning die we altijd gehad hebben op persoonlijk vlak, door hun aanwezigheid en door de goede raad en daad die we gehad hebben van onder andere de persoon die naast mij staat, van Luc. Het belangrijkste misschien wel, en dat is de reden van ons bestaan, dat is ons publiek. En ons publiek, dat zijn onze klanten, en die klanten die willen we tevreden houden. En dat proberen we al 25 jaar te doen. Het is eigenlijk heel simpel. Geen publiek, geen centen, geen vereniging. Vandaar een heel groot dankwoord aan ons publiek die ons altijd gevolgd zijn die 25 jaar. Gelukkig komen er nu en dan ook een aantal nieuw bij, want anders zou het niet blijven duren. En dan de vereniging zelf. Ik denk als je op 25 jaar, en je kunt op 25 jaar bereiken dat je, moet ik even aan, ik heb er straks een ander getal gehoord, ik dacht dat we al 60 producties gedaan hadden. En ik dacht dat we zo ongeveer een 900 opvoeringen gedaan hadden. En dat we zo ongeveer een 100.000 man over de vloer gehad hebben. Dat is toch niet niks. En daar ben ik heel blij voor dat mensen van het GVT, dat zijn allemaal vrijwilligers, dat die dat gepresteerd hebben. Dat is niet alleen de voorzitter, dat is ook de mensen achter de toren, wat weet ik nog allemaal. En dan wil ik me afsluiten, hoeveel minuten heb ik nog? Ik kan gewoon tijd door, dat is goed. Ja, ik zit er al over. Dan gaan we het afronden. Al heel dikwijls hebben ze mij gevraagd, zot, maar waarom doe je dat nou eigenlijk zoiets? En ik denk dat die vraag al veel van die mensen gehad hebben. Ah wel,
waarom dat je het eigenlijk doet, vanuit mijn standpunt, of vanuit het standpunt gezien, mijn persoonlijk standpunt gezien, dat is, ik ga nog eens een keer heel stiekem tussen het publiek zitten, of ik ga nog eens stiekem in de regiekamer zitten, of ergens zo aan de zijkant waar ik de mensen kan in doorhouden. En het plezier dat ik aan wat we doen heb, dat is, als je ziet dat er 150 of 200 mensen zich echt 2 uur zitten te amuseren, dan zeg ik, je bent goed bezig, joh.